Toen ik thuis kwam, was hij al weg. En hoe laat was dat? Rond 4 uur. Hoe laat zijn wij vertrokken daar straks? Een uur of één? Dan was hij hier nog. Ja, maar ja, voor hetzelfde geld komt hij hier zelfs binnengewandeld en doet hij alsof er niks aan de hand is. Hè. Ja, maar het is toch raar, hè? Normaal zeg je altijd waar dat hem naartoe gaat en om hoe laat dat hem terug is. Nu staat zijn gsm zelfs niet aan. Platte batterij. Heb je aan Hanne gevraagd of hij niet gewoon bij haar is? Ik heb die een sms'je gestuurd, maar ze antwoordt niet. Weet jij waar dat Jellen is? Nee. Zeg, ik moet naar de raad van bestuur. Zeg jij zeker dat je niet meegaat? Nee, ik moet nog veel te veel doen voor Dubai. Dat zal hem zijn. Dag, hè. Ja, dag. Is onze Jellen al terug? Nee. Oh shit, ik ben stom geweest. Ik had jullie eerst moeten verwittigen. Ik had nooit gedacht dat hij dat echt zou doen. Dat jij wat zou doen. Hij is gisteravond bij mij geweest en hij had een of ander stom idee om helemaal in zijn eentje terug naar L.A. te gaan.